Ja, dit werkt zeker beter. We krijgen echt heel veel positieve reacties. Dat mensen blij zijn dat ze nu eindelijk een keer een gezicht zien van Duo in plaats van een kantoor wat heel ver weg zit. Het is ook gewoon het is ook fijn voor de collega's van mij die hier zijn om de mensen te kunnen helpen. Het werkt beter. Dus daarom hebben we ook besloten om gewoon 2 keer per jaar naar de eilanden te komen in het voorjaar. Dat is dan met name voor de studenten die in Nederland willen gaan studeren, om ze te helpen met hun aanvraag studiefinanciering. En in het najaar, en dat is meer gericht op de ex-studenten die hun studieschuld moeten gaan aflossen. Want die moeten dan in januari, krijgen ze weer bericht welk bedrag ze moeten gaan aflossen. Of eigenlijk krijgen ze dat nu al, maar dat moeten ze in januari mee gaan starten. Dus vandaar deze periodes die we hebben uitgekozen. Op dit moment is een ander team van Duo op Aruba, deze week en volgende week nog. Afgelopen week waren we op Saba en Sint-Eustatius. En die week daarvoor waren we al op Sint Maarten. En na deze week gaan we nog naar Curaçao. Dus we bezoeken ook alle eilanden weer. We hebben een speciale website gemaakt voor onze studenten en debiteuren. Dus de ex-studenten in het Caribisch gebied. Die heet duo.nl/Antillen. Daar staat heel veel informatie op. En wat ik ook nog mee wil geven, het is natuurlijk nooit leuk om je studieschuld terug te moeten betalen. Het is heel lastig soms, maar probeer niet je kop in het zand te steken, maar kom gewoon langs en dan gaan we gewoon samen naar mogelijkheden kijken op het moment dat het allemaal niet lukt. Want er zijn echt wel mogelijkheden.